Ik, prins Jeroen I, de enige echte stadsprins van een 971 jaar oude Valkenberg aan de Geul. Grootvorst van gans Groot-Valkenberg. Vanaf de gemeentegrens Bisonbron tot en met Meersje. Vanaf de A79 tot aan de grenspost met IJsselmeergrotten. En alles wat er aan schoonheid tussen ligt. Bijzonder beschermheer van alle die in de zorg werken. En van iedereen die lang afstand wandelt of rent. Vooral al die zorgelieden en sporters van het andere geslacht. Die ervan druimen om door ons, als knappe sprookjesprins, maar vooral meester, iedere morgen wakker gepeund te werden. Regent van iedereen die eens per jaar de meiden opzet. En iedereen die ook maar heel even de leuter heeft geklopt. Ik verordeneer en proclameer ten 11e dat mijn minister in mijn regeringsjaar zal zijn Dennis Amerika. Die zowel mijn linker als mijn rechterhand zal zijn, omdat ik zelf twee linkerhang heb. Dat het ook geen toeval is dat we samen prins en minister zijn geworden. We hebben ons leren kennen wie mijn broer prins wordt. En zeer dat jaar hebben we immer geproclameerd dat we samen prins en minister zouden worden. Gelukkig heeft de meer te veel ons eindelijk serieus genomen. Ten tiende dat het dit jaar voor de burgemeester en opperbok extra pijnlijk zal zijn. Toen zit er al gar niets te zeggen en we moeten met de vastelovend ook nog dat pietige gezag wat nog overblieft overdragen aan zijn zoon. Ten negende dat de optochtjury dit jaar niet alleen de praalwagens zal beoordelen, maar ook dat er bonuspunten verdeeld kunnen worden voor de schoonste trekker. Hoe biveer, hoe een oogpunt van eerlijke concurrentie en de goede tip willen geven dat de trekker dan wel bij de baas van mijn minister, oftewel George Visser, gekocht moet zijn. Ten achtste dat de keuze voor ons als prins en minister voor de middelen te vielen de ultieme poging is om de leuterclubbertjes en de middelen te vielen samen te koppelen in het laatste jaar dat nog mogelijk is. Ten zevende dat het daarom dan ook de eerste keer is in de Valkenbergse vastelovend dat een transformatie van prins van de Leuterclub is naar minister van de Middelen geen degradatie hoeft te betekenen. Ten zesde dat veer, behalve als vriend van de vastelovend, ons ook goed leren kennen die onder andere Jonkheid Boete de Poort, de Nacht van Gulpen en het Valkenbergse nachtleven. Hierdoor zijn we al goed getraind om samen tot in de laatste urkens vastelovend te vieren. Ten vierde dat het de eerste keer is dat een prins zijn baan heeft opgezag om fulltime prins te kunnen zijn. Om zich zo volledig te kunnen concentreren op deze zware taak. Na de 3 vastelovensdagen begin ik met de opleiding tot huisarts. Om zo de no-vastelovensgriep goed te kunnen behandelen. Ten vierde dat veer, ondanks alle geruchten, ervoor zullen zorgen dat de optocht toch door de grote straat zal kunnen trekken. Desnoods vullen we de loper op met confetti of met snoep dat nog van de afgelopen jaren op de straat ligt. Ten tweede, dat deze vastelovend, wat verplaatsingen betreft, van onder andere deze proclamatie en als prinsenzitting, niet betekent dat alles verplaatst wordt. En dat de vastelovend gewoon van 19 tot en met 21 februari zal plaatsvinden. Ten tweede, dat speciaal voor ons de proclamatie is verzet naar de zaterdagavond. Zodat het middelijk te vielen zeker wist dat ze allemaal heel fit zouden verschijnen. En dat we nu, na de proclamatie, kunnen beginnen om samen met iedereen in de grote straat feest te vieren. Ten eerste, dat de Prinsentempel in ons regeringsjaar zal zijn in Grand Hotel Vonken aan de oude Veermarkt. Samen met Tom Piels zullen we ervoor zorgen dat er met de vastelovend voor zorgen dat de vonken er vanaf zullen spatten.
Tot slot verordeneren we dat de Vastenavond 2012 in Groot Valkenberg aan de Geul gevierd zal worden onder het motto: al beste dokter, al beste boer, vier Vastenavond tot de laatste oer. Gegeven in de Grote Schroot in Valkenberg op zaterdag 7 januari 2012. Prins Jeroen I en zijn minister Dennis. Nou, dat gaat er vanavond heel lang duren. Heb ik een goede microfoon? Ik geloof het niet.